De komende 6 weken zullen de schoolklassen van de basisscholen het parcours van Noord-Burgum zich concentreren om de zoonste klas te worden. Dat doen ze via de Fit at School Challenge. Wethouder Caroline de P. hielp het evenement waar ze te midden te gerren met de schoolbaan. Het is een hele leuke manier, een hele speelse manier om meer te doen aan gezondheid en aan bewegen. Dus de band is natuurlijk heel belangrijk dat ze van jongs af aan het gezond eten, gezond bezig zijn. En dat ben ze eigenlijk wel, maar deze challenge draagt er nog extra om bij. Het doel van de challenge is om de band het belang van de zoene levensstijl bij te brengen. Onderhoorn van de activiteiten kunnen de band muntjes winnen. Waar het na 6 weken de meeste muntjes verzinnen had, is de winnaar. Omdat we het op een uitdagende manier doen, komen ze thuis en zeggen ze van ik wil een banaan mee naar school, want die heb ik vandaag geproefd bij een smaakles en die vind ik heel lekker en daarmee kan ik ook een muntje verdienen. Dus kinderen komen ook thuis en geven aan dat ze fruit mee naar school willen in plaats van een koekje en dat stimuleren we met dit project. En wat wij proberen is het aangeleerde gedrag een beetje om te draaien, dat we zeggen van alles waar toegevoegde suikers in zitten bijvoorbeeld, kunnen we dat niet omdraaien richting bijvoorbeeld een stuk fruit en in plaats van frisdrank mee naar school, kunnen we dat ook prima met water doen bijvoorbeeld.